dat ben je wel. Ja. En wat wil ik nog zeggen? Wat ik ben scheidsrechter van de KNVB. Ik kom uit Belt. Ik ben zo'n 30, West. Ik ben al 70. Nou, je mag me meezeggen. Ik ben nou op bedrijf bedankt aan. Nou, van van mijn best. Met een tas vol. Dank je. Nou, kom hier. Nou. Ja, nou. Nou. Nou, en wat doet u nou? Ja? Ja, ja. Ik sta op een computer. Ja, mooi. Ja. Wil je ook je adres even opzoeken? Ja. Internetadres? Ja, ik heb internetadres. Ja. Ja, schuld me in.